Bij een ongeval op de Doornboslaan in Breda is dinsdagavond een fietser om het leven gekomen. De man werd rond 9:30 op de kruising bij de Nieuwe Kaardijk aangereden door een auto. Twee ambulances en een traumahelikopter werden opgeroepen om hulp te verlenen. De hulpverleners hebben nog geprobeerd om het slachtoffer te reanimeren, maar dat mocht niet meer baten. De man overleed ter plekke aan zijn verwondingen. Over de oorzaak van het ongeval is nog niets bekend.